Marius, hier bij Strukland, Manitoba. Vandaag is augustus 28. En ik wil van helemaal waarom doen is eten maken. Vandaag wil ik een geschicht vertellen. Dat is een true geschicht. Overdag die kan door een leer aannemen. En die geschicht is van een paar lied. Die werden al jaren bevrijd en aan dat leven al aan weer een oud. Dat bevriende leven, dat we bloß immer datzelfde. Ging nicht mehr erscheint, als hij glaubt. So hij zag zich een andere vriend, een andere vrouw, wat die gingen weer en vielleicht schmacken zag. En dan eensmaals, dan had hij een brief geschreven naar zijn vrouw. En had geschreven dat hij wil zich scheiden laten van haar, en weer het leven en oud met haar toe. En hij leefde haar niet meer. En zij zal dan erover denken. En dan wordt hij haar dan vragen wat ze dan wil. Als ze dan, hoeveel geld ze wil, of als ze dat huis wil houden, of wat ze dan wil van. Wat ze zich scheiden deiden. Dat is een divorce, dat ze op Engels zijn. But anyway, had hij die brief door een dash gelegd. En s'morgens staat ze op en ze zit die brief door en leest in. En hij raalt de troon nog overbaken en hij gaat het slag. Ja, wat is gebreken, maar zij kon er niks niet meer doen, want hij was wel verloren, dan dat ze dan op te aan. En we gaan, zo komt hij naar huis, los uit, dan zij zat daar en vraagt haar, hast du even gedacht? En zij zegt, ja. En zegt ze, ik wil me niet scheiden, maar wanneer du was, ik kan die dan niet afhouden. Maar ik wil geen geld van die. Ik wil ook dat huis niet, dat kost u alle houden. Einzige twee dingen wat ik wil. Zij hadden een eindje, zij hadden een jong, nader jong. Zij zei, wat ik wil is de nächste dag deel, dan zoals du mij ieders morgens, als je die arbeid vorst, dan zoals du mij uit een bad op die arms nemen en dan mij van een been eraf draaien en een spazierstoel nemen mij door op de bank toe zetten. En dan zoals du, nummer 2, dan zoals du diese doen, als wanneer du mij gout bent, als wanneer du mij leven bent. Oké, denk je zo, dat kan ik doen. Hij leeft hier en wenig en dan kan dat geld alle houden in dat huis, dat is hem goed. De eerste week deed hij, jedes morgens, dan neemt hij haar op de arms en draagt hij eraf. En dat paard allemaal weg. En dan de tweede week, dan deed hij haar jedes morgens. Hij neemt haar op zijn arms en draagt haar eraf en een spazierstoel neer. En de kleine jong zit dort en hij deed zich nog eens van hij er goud is. En de jong vreet zich. Hij vreet zich dat zijn vader zijn mama zo goud is en dat hij zijn fijne vader is. En de tweede week gaat ook terug. En dan de derde week, dan denkt hij al even. Want dan heeft hij al een beetje gefeild en dan denkt hij zo, vielleicht heb ik een Fehler gemerkt. Vielleicht denk ik, vielleicht had ik toch niet zo reden van mij scheiden. Maar hij deed het te weten en dat wordt hem, en dan speelt zich dat dus van zijn vrouw als een beetje lichter geworden. Dat is wel veel lichter opheven en raufdraaien van de trappen door. Maar hij denkt het niet weer en de derde week ging terug. En dan de derde week, de vierde week. Dan vangt hem er al een beetje aan te boderen. Dan gaat hem er al een beetje slag. Iedere morgen, hij gruwt zich al veel, want hij vangt wel een beetje een gevoel te gaan voor haar. Zijn hoort valt zich anders en dan vangt hij aan slag te doen. Maar hij deed dat en dan, de kleine jongen die vreet zich al iedere morgen van papa afkomt met aardes op hem arm en zij leent zich dan nog zo aan arm aan en hij deed zich dus hij is er goed. En de jongen vreet zich, hij gaat naar school en vreet zich. En hij wordt het wel aan die voeder dat zij is wel lichter geworden. Maar hij voert te arbeid en dan als de vierde week mes aan, zijn de derde keer mes krijgt aan. En dan gaat hem dat op ihrem slag. Dan denken ze, ik geloof, ik kan veel gemerkt. En dan de laatste dag, dan gaat hem dat zeer slag. Dan moet hij schaffen doen, omdat hij niet te troon komt. Hij neemt haar en zij had zich nog dat schijne perfume neu doen, wat ze dan mal aangehad had, als zij zich af en kan leren. En zij leent zich nog zo'n arm aan en hij wordt het ernst, is er nur leeg geworden. Maar hij draagt erop en dan gaat het zeer slecht. Maar hij heeft nog niet de avond te haar zijn, met dat lijkt wel weer frisch afhangen, wel vergeten voor een schedel. Maar hij zat er door dan waar op de bank gaan en hij voert te arbeiden en dan gaat het zeer slecht. En dan een paar stunden weer de arbeid en dan vond hij zijn vriend, dem wat hij dan zijn deed bij ons. Hij zegt haar dat
Dat sterk met iemand, hij wil niks meer van haar. Hij wil trainen zijn früh. En hij is haar waar gout. En heeft ze haar waar lijf gewonnen. Zo, zij is er dan ook al. En zij hangt het voen op, die früh, wat hij dan gezien had, de jonge smakke früh. En dan anyway, en dan hij aan de korn aan en dan voort aan een bloemstoer. En ik heb dat door smakke bloem. En dan jaagt hij naar huis. Zo boos ik als hij kon. Hij kon al meest niet leren wat het thuis is. En dan komt hij naar je rand en roopt nu zijn vrouw, du hast aber keine Antwort. Hij rand nog een been op, waar zij dan de sloepstoel hadden. Ze hadden 2 stokjes huis. Komt hij dan aan en dan legt zijn vrouw door aan bad, hij is gestorben. Zij had kreeft gehad, toen waren wir sie so leeg geworden. En zij had haar arm niet willen het hart abschlagen aan dat schwarmjang, so zij had arm dat niet gezegd dat hij kreeft, oder cancer had. Ook den kleinen Jungen, wat zij hadden, zij wilde den ook niet schwarmjang. Zij wist dat zij would sterben. Aber immerhin, hij fängt an te roeren en arm werd aber zo slecht, dat hij zo'n aangedaan had. Maar zij heeft nog een brief bezien daar. En hij merkt den dan open am rallende troon. Hij merkt den brief open en hij leest den. En dan zegt zij, ik wil me zeer bedanken dat u mij verdadig deel hast. Live bewezen, wat het ook niet heb eerst wie die Duits die bloos zo. Dat we de deal, wat we merken, wat ik wil hebben. En nu zijn ik gestorben. En nu door ans jong dat niks zijn, dat die wil scheren van mij. En ans jong die wordt niet afwassen en die weet dat. Die wordt leven dat du best een van maun je was, en van voeder je was. En nu kost dan met een jonge vrouw die gewoon bevrijen en dan ik hoop die hier het immer zijn. De laatste 30 deel heb ik immer zeer aan gedacht, als we am Anfang befried werden. Dan drukst du ons ook immer even de schwaal van sloepstoel af. En door dacht ik nu aan. Ik wist dat we niet hebben eerst wat we hier Duits, dat we kunnen leven. Maar ik dacht plus aan de gouden tijden wat we gehad hadden. En weet je, van dit gaan we wat leren. Zoveel, ik ben het besonders. En dan neemt zijn vrouw zo zelfverständlich aan. En dan blijft hij wat hij immer zeggen. Maar er wordt een dag komen, waar ik er doe, we worden sterven. En zij heeft ja, wanneer dan zegt, en als hem zijn vrouw gout, en wanneer dat maar niet bewezen dat, we kunnen dat dan blijven. En ik weet, en als we ontevreden, vielleicht vergrunzt, en neemt zich niet de tijd voor hem zijn vrouw. En weet je, dat leven, dat wordt niet langer, dat wordt harder. Alle dag is een dag harder. En een dag wordt we sterven. Ik heb gelezen waar mensen ihr Partner verloren haben, Mann oder Frau, und dann haben sie ihn gefragt, was willst du geben, wenn du kannst noch einmal 5 Minuten mit deinem Mann oder mit deiner Frau taub sein, und die kann zurückkommen, und du kannst 5 Minuten mit dir taub sein. Was willst du wollen dann für die geben? Und du sind Menschen, die haben gesagt, und ich kann so Menschen, die sagen, die würden alles geben, was sie können nach 5 Minuten mit ihrem Mann oder ihrer Frau taub sein. Und noch einmal mehr mit dir spazieren. Und weißt ja, weil wir mal goodbye sein, zur Arbeit fahren oder was immer da ist, wir wollten keinmal nicht, als wir die weiter wollen sein. So, ich will uns alle Mutter sprechen. Wer wir unsere Früh oder uns Mann gut sein, wer wir die, was wir rechnen, wer wir die sehr gut sein. Ich weiß, ich tue das lange nicht immer. Aber ich habe eine sehr feine Frau, die immer wel uns erst bitte vergeben und immer war eine frische Gelegenheit geben. Und ich hoffe, die dann auch. Wer wir kruid nu afhangen, wer dit gezien heeft, wer we kruid nu afhangen, onze Frau oder ons man goed zijn, wer we dat weten laten dat we aan veel rekenen doen. Als we in huis komen, die Frau heeft huis bezorgd en alles wat gewaschen en Finger bezorgd en zoveel nemen we dat zelfverständlich an. Wir zetten dan vielleicht ramen en dan hol me mal dit en breng me mal dat. Wer we haar helpen, armen haar helpen, wer we taub schaffen, wer we sehr verlangen, einer der verlangt von den Partner, dat staat er verantwoordelijk
sicher merken, dass uns das Leben scheint. Dort deshalb ans Bett. Die machen Bett 100% geben. Und in gout scheint befrieden Leben, das kann nicht für selbst. Und dann muss alle Tage damit schaffen, solange wir leben. Und ich weiß dann, dass ich mich befrieden deed. Wir versprüchen gedan, wir würden uns beistehen und uns gout sein und als wir krank werden oder Rick oder Arm oder alt oder jung, ganz kranklich, wir wollen uns taub stehen. Und einer dachte ich immer, aber nicht so sehr, als einer dann Lothar det, wenn einer dann tüß ist, was erst krank hat oder bei dir oder das oder dort oder ja, du sagst immer Troubles. Da muss er sich für und dort denken haben, was wir versprochen haben. Und ich krieg sogar das andere, vielleicht noch Dollar. Und dann muss sich dort ernst nehmen und auch wel. Und allein können wir das nicht. Gott muss uns halten. Und Gott wird uns halten, mal wieder eine Frau. So, immer haben, das was ich wohl vertrauen. Und ich hoffe, wir können alle von dit eine Lehre annehmen. Ich wünsche Ihnen einen sehr, sehr schönen Tag hier von Strickland. Mocht Gott Ihnen segnen und mocht ihr ein sehr, sehr schönes Leben haben. Dankeschön und nächste Mal.